Wel, hallo. Vandaag is morgens de 32e, dat is hier bij Strookland vandaag 3,5 dag. En we gaan. Ik ga vandaag waar ze ram gedreven en met geschoft. Deze week zijn druk gehad, Ik heb mijn zomerkerk gebuurd. Ik weet nog een beeld die Luder daarvan. Vandaag wou ik niet zo groot wat het video merken met eten merken bij een ding welke wezen, waar we dan Ätschoken bakken. Er zijn vele soorten waar ik kan Ätschoken rijden en dit is eind. Ik leg de Seier. Heb ik ieder Mal gedaan und schmeckt gruwelig sein. Das ist einfach. Und immerhin, nu wil ik dort wezen, waar we worden Ätschoken rijden. Ik heb me een beetje eigen van die beetje rumgeschaft, met de oven uitgemest en zo weiter. Maar immerhin, nu werden we Ätschoken rijden. Okay, hier ist es gesehen, wir haben hier was Ätschoken aufgeschaut. Und dann so eine Bieterstück geschnitten, was sie nennen Wedges. Anyway, en dan kan je hier vanuit een stunde laten in water leggen met een beetje saltwater. Dat kan je dat zijn wel schlichtig dat is, dat meel je dan proberen een beetje uit te waschen. En nu willen we dit te vier brengen, dan willen we die, wanneer we spatten kerken gaan, willen we die stek 5 minuten kerken en dan die afdrehen en afteilen laten en dan willen we dat even rijden. Okay, hebben we water abgezet. Hier hebben we de Ätschoken, waar we hier alle nemen. Dan willen we dat bij een kerken brengen en dan van ungefähr een stek 5 minuten waar we die kerken. Dan waar we nog een klein beetje zout maken, niet te veel. Ja, nu waar we die kerken, bij een kerken brengen, dan 5 minuten kerken en dan de thuis schrijven. Nou, ik kan weten wat we next doen. Oké, nu hebben we hier 5 minuten gekerkt. Nu willen we de eruit nemen en op de plaat en laten draaien. Nu kijk hem al, nu willen we die hier uitnemen. En dan willen we die hier zo aan de plaat gaan uitspreiden. Dan willen we die door 5 minuten laten zetten. Wat die ganz dreig zijn. En dan willen we die spices te maken hier. Die worden nu zo start voor 5 minuten en 6 minuten liggen laten. Ja, nu willen we die, kijk van een beetje zijn, de steam nog een beetje. Nu willen we die hier laten afteilen voor een stuk 5, 6 minuten. Dan worden die ganz fijn dreig zijn. En schafft ze zeer fijn. Oké, nu hebben die Ätschoken hier van ungefähr 5, 6, vielleicht auch 10 minuten gezeten. Ze zijn de smak dreig en opgekeld. Dan wat we doen is dit is niet nemen. De Ätschoken hier. Ik heb hier een klein beetje sippelpulver, onion powder, een klein beetje. Kijk, te veel zoveel is niet blijven. En een klein beetje zout. Niet te schrikkelijk veel. Hier hebben we oregano. Ik leg hem oregano te maken, wat is een eindje die gelijk vielleicht anders spijtje, dan doe je dat. Hier hebben we chesnikpulver, garlic powder. Een beetje van dat. En hier hebben we paprika. Door van ungefähr zo'n theelepelval, een gouden theelepelval door paprika is dat. En hier hebben we nog wat banaan Montreal steak spice. Wij dat leggen, dat je dat er nog een beetje maken, wij zo'n gaan. En wat wij doen, de Ätschoken doen hier, dat je ergens wat maakt wat je gelijk wat er schijnt smaken. Hier hebben we nog wat banaan roasted garlic peppers. Je ruist peperschouten en chesnek, garlic. We doen nog een beetje van even dat te maken. Bla. En dan wat we dan doen, en dit is het ganz wichtigste, Parmesan cheese. Dat is een parmesano, queso parmesano. Dat wat ik maar naam Pijterbraatsen thuis, dat is je zo'n fine thuis, ik weet dat maar wezen. Van ungefähr, meest een halve kuffelval, is gewoon een beetje met dat afhangen. Vielleicht een derde kuffel, door een waffel Ätschoken je het past te schof met witte Ätschoken. Of dan moet je aan denken, samen, want je frische Ätschoken dan kerken, dan braucht je vielleicht maar 3 minuten gekert. Anyway, dan hier hebben we dan olivenoil, waar je dat gaan. En echt dat je onder schmurts. En dan willen we hier van ungefähr een gouden 2 eetlepel olivenoil maken. En nu willen we dat fijn deegerieren. En ze hingen schwien, dan word je wezen voor het zitten en dan zijn die eruit te bakken. Zo, nu hebben we daar nog deegerierd. En het wat je doet is er nog een beetje fijne paratzel maken. Waar je dat leggen. En zoals ik zei, je kan zo'n spices gebruiken als je wil. En ik deed basically bloos alles uitriemen met de maalpijken en hier maken zoals je dat blijft. En ik wil hier nog een klein beetje olivenoil maken. Ja. Nu worden we helemaal fijn deegerieren. Zodat de alle smaksmurtjes zijn een beetje nat aan hier, wanneer ze zijn een beetje weggekjakt.
En wenn wir een beetje kijken, dan is daar worden van bij een fijn week blijven en van buiten een beetje een fijne nate kaars klien. Dan nu check hem al. Woe, nu gaan we den oven opdraaien naar 390 graden Fahrenheit. Dan gaan we den stekker 15, 18 minuten bakken. Dan de ruit nemen en omdraaien. Dan de andere nog eenmaal 15, 18 minuten. En dan willen we ovenkast eten. Zo, nu zit we de smaak opgeleend. Ik heb zijn papier te bakken. Anyway, nu hebben we den oven op 390 graden Fahrenheit opgehakt. Nu gaan we den erin. Van stek 15, 18 minuten. Ruit nemen, omdraaien, nog eenmaal 18 minuten naar 20 minuten. Wat hij fijn gerecht zijn. En dan gaan we eten. Dus kan je dat zijn, wat van de spices wat ik daar heb. De gerechte peperschoten en chesnik. En dat Montreal steak spice. En dan hebben we dan den kaas, den parmesano kaas. Dan weet je wat het is. Oké, die hebben we nu 20 minuten gebakken of zo. Kijk eens aan. Boy. Kijk dat hier. Nu gaan we die alle omdraaien. Dat is een beetje arbeid. Oh, check maar, was het al aan de andere kant. Check maar. Nu gaan we die alle omdraaien en dan nog eenmaal 15 minuten zo bakken. Check maar, dan wordt die alles zo stil lopen. Woe! Dat is nu al fijn. Wil je dat maar van dichtbij wezen. Check maar dat. Oh ja. Oké, nu hebben we die alle omgedraaid. Nu wordt het nog eenmaal stek 10 naar 15 minuten. En de oven bakken aan. Dan zijn die eruit. We ook nog maar een beetje chicken. En moet zijn wordt wat lopen om 10, 15 minuten. Oké, nu gaan we hier nog helemaal 10 minuten bij gekeken. Nu check hem al. Dit weer alles bij na de Ätschokjes, maar wanneer je grote Ätschoken gaan, dan word je dan gratis bij dat hier nog bij. Nu check hem al, nu wel weer opdassen. Smaken blauws, gruwelijk zijn. Ja, nu check hem al, is aan ons onkas eruit. Die fijne Reesche Ätschoken, een beetje rapen gebakt. Nu willen we onkas eten. Woe, direct zijn. Oké, daar gaan we maar ovenkast eten. Zo'n schijne Ätschoken, zoals ik zei, met die Ätschoken kan je eerst wat spijsje erin, maar het wegje is den draaien pulverkaas. Wat immer gaan, nu gaan we dat smaken. En nog eenmaal wil ik zeggen, maar dankzij God, voor wat du ons geschonken hast. Dankzij voor God zijn zin, dat hij ons heeft in deze wereld neergeschickt. Die in mijn zinden te betonen. God heeft deze wereld zoveel geleefd, dat hij zijn einzige geboren Zoon geschickt heeft, dat hij kon. Dat hij heeft zich hergegeven, voor ons gestorben, zijn bloed vergoten. En hij heeft onze zinden alle betoeld. We daar dat bloß aannemen. En dat is vrij, dat kan ons niet verdienen, dat kan ons niet kopen, de zeiligheid. De radung is voor vrij, want we dat aannemen. Zo, we hebben door denken, deze Oosteren, wie groot God zijn lijf is. En we gaan, ik ben ook dankzij en dankbaar voor jullie allen. En nächste week wil ik niet een video maken van eten maken. Ik kan er eentje onze vers van de Nies vielleicht een beetje alle even is. Maar nächste week wil ik niet een video maken, dan zijn de andere week, dat wordt vielleicht waar. Maar we gaan, nu willen we dit mal smaken. Dat zijn schöne Ätschoken. Ik koop die Powder op, dat is met einfach. En smaakt, de van Bern zijn een fijn week. Weet je, een gebakte Ätschoken van buiten gaan een klein beetje kaars. Anyway. Hier hebben we nog raben, en die moeten gewoon niet met de heen gegeten, als ik een beetje de heen kan afspelen. Dat kan het zijn. Die Ätschoken. En daar hebben alles. Die Ätschoken krijgt er eerst wat verklapt. Hoe immer. Echt als je me bloß zo over is. Kom je rood zo. Een schiefer rein, ja. Ik zou de is vergeten peper maken, dat je dat nog beste. Ik weet niet wat ze zou. Maar merkt hij ook en loopt me weten. Dat is plus. Maar die Ätschoken gelijk, proef dat. Ik moet wel een mens zijn wat dit niet goed lijken. En dus ik zeg, die kan zo'n spijtje gebruiken, als die blijven schijn smaken. Dankzij.